So raibh còig de bhróin an bí daine a Cur Fàilte de Chèile is sòisealtan. Ik aardig een còig aan een doegren as nach maar Japan, maar is 3 keer bij duine a cromig en geen gesfaaltje a churketje. Ik aardig een céhad an de Tibet bí daine a Curamach in tuige ache. Ha shores van Johnny Countach nach de Cur Fàilte het wie borop van naigi jaing ik een boel tuige hu. Ik aardig een 3 aan een doegren mee een hiedag, een leed in Spaan en Italj agis in Turk, bij duine a torspog skippelte, schachet gach groei. Ik aardig een ja an de koers nog een Inuit, bí daine a brugen jiepen agus na stronjenake het mel no groei chutjeken, agus het haring anal gus Fàilte chudode. Agus ik aardig een heun aan United Arab Emirates, Saudi-Arabia, Oman agus doegren eile sagalf, bij feadh a jouwig regele a boelig stronen regele. Sin acu còig de bhróin an bí daine a Cur Fàilte de Chèile is sòisealtan.